dames en heren, de wedstrijd de Alblas Racing is juist afgelopen in een 3-1 overwinning voor de Alblas. De eerste helft was het een gelijk opgaande wedstrijd, waar de Drechtstreek uit een mooie aanval op 0-1 kwam. Ja, en in de tweede helft, ik denk dat de Alblas daar een verdiende overwinning aan had. Ja, het is nu aan het einde, de wedstrijd is afgelopen, kan ik alleen maar constateren. Terechte uitslag, terechte winnaar. Ik vind, en dat heb ik in de rust ook aangegeven aan de ploeg, ik vind dat wij eigenlijk maar 10 minuten in de wedstrijd hebben gezeten. En daar kom je inderdaad met een prachtige aanval, zoals de afgelopen weken weer, op een voorsprong. Echt een heerlijke goal. En daarna is de Alblas op alle fronten sterker, feller, sneller, agressiever. En laten we het afweten, vind ik. Ja, dat klopt wat ik zeg. Want ik denk nou, na die 0-1 voorsprong, Drechtstreek gaat er een tandje bij zetten. Want dat zat er eventjes in. Maar net waar je zegt, dan gaan we het gewoon een beetje weg eigenlijk, vond ik. Ja, nou exact zoals ik het net zei. Ik dacht, die wedstrijd die raakt weer in de knip. De 2-0, 2-0-3 misschien erbij. Net zoals de voorgaande wedstrijden. En het tempootje omhoog nog. Maar daarentegen ging het tempo naar beneden en speelden we eigenlijk vanaf dat moment alleen nog maar de lange bal. En dat is iets wat wij helemaal niet doen. Normaal is het voetballen van achteruit. Nou, dat was na 10 minuten gewoon over. Eerst zelf was er nog een ernstige blessure. Ik weet niet hoe het precies afgelopen is met die speler van jullie. Ja, Patrick Kunst, linker centrale verdediger. We weten het nog niet. Hij is met de ambulance naar het ziekenhuis. Ja, het ziet er vrij ernstig uit en dat kan er allemaal wel bij na de afgelopen week en zeker afgelopen week. Donderdagavond op de training Joram van Rimmelen schouw eruit te komen is voorlopig voor een lange tijd eruit. Nu Patrick Kunst, nou, ze hoorden het kraken langs de kant, dus dat zal niet met een week of twee weken weer over zijn. Het ziet er ernstig uit in ieder geval. Ja, die zit op toch ook wel in de hoek bij de klappen vallen, Harry, maar ja, laat hem maar op, in ieder geval op een betere tijden wachten. Ja hoor, absoluut. Ik heb net in de kleedkamer ook gezegd, we gaan gewoon van de week weer de knop omzetten. We gaan keihard werken en op naar Brederode dus volgende week. Gewoon zo zwart-wit is het, keihard knokken en we blijven werken. Hey, ik wens je veel succes en nog even een prettig weekend, hè? Dankjewel, Bas. Ja, dames en heren, Michel de Raad, de trainer van de Alblas. Eerst hartelijk gefeliciteerd met de verdiende 3-1 overwinning. Ja, na 8 minuten kwam uit een mooie aanval. Kwam Drechtstreek op 0-1. Ja. Dat was even de nood. Het gaat even moeilijk worden voor de Alblas. Maar daarna hebben jullie het eigenlijk overgenomen. En misschien in de eerste helft gelijk opgaan. Maar zeker de tweede helft een verdiende overwinning. Ja, maar daar kan ik me helemaal in vinden. Maar je zegt, ik denk wel dat we ook na die vroege achterstand heel rustig zijn gebleven. En voor ons alleen de eerste helft wat slordig in balbezit. Passing was niet zuiver. En te weinig beweging. En dat hebben we de tweede helft gewoon veel beter gedaan. Ja, dat klopt. Ja, je zegt wel dat passing was ontzuiver, maar ja, de wind speelt er nu daar ook wel eens even een rol mee, vond ik. Ja, nou ja, oké. Er zijn altijd excuses aan te voeren waarvoor iets niet gaat. Maar ik probeer toch kritisch te kijken naar onze verbeterpunten. En ik vind dat we daar nog een stapje in moeten maken. Maar ik ben uitermate tevreden natuurlijk over het verloop van de wedstrijd en zeker ook over de tweede helft. Ja, zeker weten, want het is ook gewoon dik verdiend. Het had zelfs nog meer kunnen wezen, want eigenlijk heb... Drechtstreek weinig kansen gehad in die tweede helft. Ja, ik denk, ja, volgens mij zelfs geen enkele kans gekregen. En, we speelden heel degelijk. De verdediging stond goed. We kregen op het laatst natuurlijk ontzettend veel ruimte. Maar dat heeft ook met de stand te maken. 3-1 voor. Gaat de tegenstander wat meer risico nemen. En daar, wellicht hadden we daar ook iets meer gebruik van moeten maken. Maar ja, ik ben zeer tevreden. Kan ik begrijpen, je hebt een tijdje een poosje even in een dipje gezeten met de ploeg. Maar nou, de mooie uitoverwinning bij Heukelum. Ja. 1-3, hè? Dat is toch ook een hele behoorlijke ploeg. Ja. En nu vandaag tegen Drechtstreek, heb je het over aardig de weg omhoog gevonden. Ja, dat denk ik ook. Ik moet zeggen, de eerste wedstrijden speelden we niet goed. Kregen wel de punten, wonnen wedstrijden. Maar het voetbal was nog niet goed. En daarna viel het kwartje een paar keer de verkeerde kant uit. We maken nu stapjes. We hebben vorige week met Heukelum laten zien dat we... ook gewoon een goede ploeg kunnen zijn door veel strijd, inzet. Kwaliteit hebben we. En vandaag hebben we die lijn een klein beetje doorgetrokken. Ja, ook zeg, want zeker de tweede helft hebben jullie ook behoorlijk voetbal zijn tijd laten zien. Het enige waar je ploeg nog kan verwijten misschien, dat liet je er net al blijken, daar zijn een paar doelpunten meer hadden kunnen maken. Ja, dat klopt. Maar ja, we moeten niet vergeten, het is derde klas. En zelfs betaald voetbal maken ze niet elke kans af. Maar natuurlijk, je moet eerder die wedstrijd beslissen eigenlijk. Dat klopt, ja. Oké, Michel, bedankt. Ik zou zeggen, prettig weekend. Dat zal wel lukken. Dat zal zeker lukken. Dankjewel, Bas. Hey, succes verder, hè. Dankjewel.